Sportclub Heerenveen. Mij op doel Christopher Nordveld. En dan de verdedigers Gianni Zuiverloon, Chris Kuhm. Onvoller Daniel de Ridder, Rajiv van la Parra, Sven Kums. Matthew Amoa, Marten de Roon, Jukka Rijtala, de Finsk International, Ramon Zomer en Pele van Anholt. Van Basten liet Heerenveen voetballen in een 4-3-3 formatie wielst. Voorzitter Robert Veenstra een shirtje houdt onder Olympisch kampioen Epke Zonderland. En ik Aleida Norbruis. Zij won zilver op de 400 meter tijdrit bij de Paralympics. En Epke Zonderland, de eerste turner van Nederland die een gouden medaille wint, of überhaupt een medaille op de Olympische Spelen. Prachtige prestatie van zowel Epke Zonderland als Aleida Norbruis. Maar Van Basten liet zijn formatie starten in een 4-3-3. En dat is wat oors als de formatie 4-3-2 met 4 verdedigers op linie. Maar toch stelt hij 4 verdedigers op met Rijtela, Zomer, Kuhm en Anholt. Maar Gianni Zuiverloon zal Joen in een de rolspeler van controlerende middenvelder. En hij vormt het middenveld mooi Sven Kums en Marten de Roon. En voorin staan dan de heren van La Parra, Daniel de Ridder van Orjochs en in de punt Matthew Amoa. Epke Zonderland en Aleida Norbruis in het shirt van Heerenveen. Misschien nog een keer op de foto, mooi Hero. En dan is het wachtje op het beginsignaal van Roelof Luintge. Ik wil nieuwsgierig van zelfs om te zien hoe het Chris Kuhm hem horen zal. Kuhm, blessure rekken in de wedstrijd in Eindhoven op Skielge in de voorbereiding. Blessure rekken ons in teen. Het er een heel soort hinder van hoorn. Maar hij zit er weer rond te komen. De man die het oerkaam is van ADO Den Haag. En dit is Jacob de Vries. Benny in Burgum. Hij had jarenlang reservedoelman West bij Sportclub Heerenveen achter Hans Vonk. Die reservedoelman doet Heerenveen de Champions League hellen. Dit is Jacob de Vries. Mats Haven van LSC, spits. En nou de uittraap van de 2 Olympische toppers. Marco van Basten en de technische staf. Henk Hedder, Jan de Jonge. En dan kunnen we nou los. Uittraap. Mooi. Sandor van der Heijden en Mats Haven. De snitsers. Even weer waarom. Huisman de Jong. Nee, Leo de Wacht. Arjen Postma. Speler van Flevo Boys. Even naar de linkerkant. De stekpaas van Bouwjes. Henny Bouwjes van de VV Burgum komt net on. Op het laatste moment erbij kwam deze Henny Bouwjes. Komt dus van Burgum, speelt bij Burgum, de tweede klasser, de ploeg van Jan Bruin. En hij is de vervanger van Roel van der Meulen. De middenvelder van Harkemasse Boys, die het op het laatste moment oorjekje moest vanwege een blessure. Zuiverloon. In een voor hem nieuwe positie, naar Van Anholt. De Ridder.
Een duel met Valentijn. En Valentijn van Harkemasse Boys komt er als winnaar uit. De Ridder. Huisman de Jong. Huisman de Jong speelde vorig seizoen nog bij Snitswiet Swat. Maar hier al gauw zijn jaar weer doen aan Harkemasse Boys. Omdat hij graag in de topklasse uitkomen woe. Het is Huisman de Jong nou weer onder de bal. Maar ja, we kennen het verhaal. Harkemasse Boys degraderen naar de haatklasse. Wiel Snitswiet Swat. Oerstap maken naar de topklasse. Een orenbal. Op advies van Foppe de Haan, denk ik. Leo de Wacht. Hij neemt het serieus, Foppe de Haan. Hij stier weer even in de interesse van Ajax Cape Town. De oefenmaster uit Nes. Maar Ajax Cape Town zocht een trainer van wat langere termijn en dat woe Foppe de Haan net. En dus zit hij hier nou te coachen. Hier in zijn eigen Abelensta stadion. Het Friesk regio Olvertal. Haven. Even weer waarom. Nee, Van der Heijden. En de eerste vastzet. Maar een makkelijke prooi is dat voor Christopher Noordveld. Begint heel iets beter in vorm te komen bij Heerenveen. Christopher Noordveld. Had de concurrentie woon van Brian van der Bussen. En hoe Kenny Steppen had geen het meer. Maar Christopher Noordveld is de onbetwiste nummer 1 van La Parra. Wat weer waarom, naar Kums. Van La Parra. Alles van het Friesk regio overtal zit nou op eigen helte. Uitzoin Matshaven. Krijgen ze die bal direct. Smits. Maar help van Bergsma. Komt die bal nog bij Smits? Ja, dat is knap. Van der Heijden. De regisseur. Ekjer. Hij wie het bij Cambuur, hij die het bij. Hij doet het bij ONS. En hij doet het nou. Vrije traap. Vietnam. Troch Arjen Posma. Indraaiend, mooi links. En Kinnet komt weer troch Huisman de Jong. Opvallen de bal is van Leo de Wacht. En uiteindelijk goed oplost. Terug Bouwjes. De Wacht beziekert die bal te krijgen achter de laatste linie van Heerenveen. En dan de snelheid benutten van Sean de Ruiter. Dus Bouwjes in de combinatie. Mooi Haven. Maar het god wat dichtroen troch Ramon Zomer. Er zijn nogal een soort spelers van het regio Olvertal. Die de opleiding hoorn hebben bij Sportclub Heerenveen. Zo'n beetje de versloen achterhoede. Maar Jacob de Vries, Huisman de Jong, Arjen Bergsma, Leo de Wacht. Sander van der Heijden had vanzelfs ook nog bij Heerenveen spelen. Maar wie doet net goed genoeg? Voen trainer Foppe de Haan. De Haan is daar letterlijk wel eens op waarom kwam. Hij zei, ja, dat wie eigenlijk een fout van mij. Want Sander van der Heijden hier wel degelijk van weer de wijze kind van Sportclub Heerenveen. Maar hij was voortstuurd en maakte de nooit carrière onder andere dus bij Cambuur. Of vooral bij Cambuur. En in mindere mate Waldhof Mannheim. De Ruiter. Maar krijgt die bal net bij Valentijn. En de Ridder smiet gauw in. Hij van Anholt. Doet de spul van Marten de Roon.
Valentijn, met die vrije trap nemen. Zuiverloon, naar de Roon. Kuhn. Zomer. Op een Kuhn. Goeie bal van Kuhn en in één keer is het Amoa. Matthew Amoa. Hij maakt zijn debuut nog maatje voor Sportclub Heerenveen onder Marco van Basten. Maar hij neemt die bal met risico. En zo gaat die bal na zo'n minuut een de goal heen van Jacob de Vries. En is die stand nog altijd 0-0. Maar het is de eerste keer dat Heerenveen even gevaarlijk is. Van der Heijden, mooi. Bouwiers. Kan hij die bal krijgen bij Haven? Haven! Een goede onderschepping. Is dit van Zuiverloon. Kuhn. Op een ei met de crosspaas. Van La Parra. Zie ik het duel met Arjen Bergsma. Kums. Bezocht Matthew Amoa, waar het Sjoen terug Robin Huisman de Jong. Op een ei van La Parra. Knappe bal van La Parra. Maar berikt net Matthew Amoa. En is dit Bouwiers. Maar dat is net de begin van Henny Bouwiers. Hij had toch behoorlijk al wat wedstrijden spelen. Hij had ook behoorlijk wat chinstanders hoorn, San Marco. Maar dit is toch voor het eerst dat hij zit te zien naar een wedstrijd van het Friesk amateur al wat al. Amoa, de Ridder van La Parra. De Ridder. Combinatie, knappe combinatie. Kim moet spelen, is dit de Ridder? En oh, de Ridder valt te mooi van. Knappe, vlotte combinatie, terug het centrum. Maar dan valt de Ridder het te mooi van. Mooie IN2, dubbele IN2 en de stekpaas dan van de Ghanese Amoa. Nooit Daniel de Ridder, maar Jacob de Vries bloot steen. En dat is het enige goeie wat hij dwang en wat hij dwang mast. Jacob de Vries, jarenlang dus reservedoelman, amper wedstrijden spelen bij het eerste van Sportclub Heerenveen. Toch had hij wel een paar keer actief geweest in dit stadion, onder oren die bekerwedstrijd tussen Sportclub Heerenveen en Harkemasse Boys vorig jaar. Zou je zien van Heerenveen. Dit is goed oplost van Kuhn, Chris Kuhn. Interceptie van Van der Heijden op de Roon. En dus balbezit voor de amateurs. Haven. Speelt het knap vrij. Van der Heijden. Postma. Dat ik nog bij Cambuur voetballen. Dit is Sean de Ruiter. Sean de Ruiter speelt het bij Wolvergeer. In de eerste klasse van het snijsvoetbal. Rappe jongen. Handige jongen. Kuhn. Van Aanholt. Heerenveen speelt dus wat oors. Net bij 4 verdedigers op linie. Maar gewoon fjouwe treien. Dat is redelijk opvallend.
Quasi van Ramon Zomer. Maar het verdedigende werk is goed van Bergsma. Kums. Rijtela naar Van La Parra. Rijtela. Mat weer waarom? De oplossing Ramon Zomer. Chris Kum. Het nou druk zetten. Terug Sander van der Heijden. En Van der Heijden zei nou echt mooi spelers wat meer naar voren taan. 3 meter naar voren. Handige actie van La Parra. Kim Bin terug. Matthew Moa woe die bal op jip, hè? Maar de bal kwam net. Dit is balverlies van Postma. De Ridder. Amoa voor de goal. Waar is Amoa? Het got wordt dichtroen. Terug Huisman de Jong. Ik begreep dat er een technische storing geweest had. En dat is schande. Want het is intussen een 1-0. Terug het doelpunt van Daniel de Ridder. We lieten die goal nog een keer zien. Prima vastzet vanuit de linkerkant van Rajiv La Parra. En die ploft samen op de holle van Daniel de Ridder. Dit bad dus in de 14e minuut. En daardoor is die stand 1-0 voor Sportclub Heerenveen. En nu is het alweer oppassen voor de Friese regio-selectie van Foppe de Haan. Maar de vastzet van de Ridder komt net aan. En dit is een aardige actie van Jasper Valentijn. Maar krijgt die bal net bij Mats Haven. Kum. Moa. De Ridder. Van Anholt. Van Anholt die dus weer op zijn vertrouwde plek zit. Rechts achterin. Eigenlijk echt de positie van Gianni Zuiverloon. Maar Zuiverloon had nou de positie gekregen van controlerende middenvelder. En dus kan Van Anholt op zijn favoriete positie staan blijven. Of in elk geval op die positie werd hij ontnota in de Nederlandse competitie het redelijk goed doet. Valentijn. En Bouwjes Ginu training van Rijtela, de Finns International. Heerenveen dus redelijk sterk. Ze nemen deze wedstrijd serieus. De internationals die binden net. Filip Juricic. Bigeliks, de middenvelder. Hij speelde juist er nog één gelijkje in Macedonië. Hij is er net bij. Ekvin Bogason is er net. Marco Papa, juist er nog voetballetje in de VS. Verlen met 3-1 en daar toch uitskekelen voor het WK in Brazilië. Marco Papa is er dus net bij. Dit is Van der Heijden. Je moet spul. Komt er een aardige vastzet van Van der Heijden? Nee. Rjocht in de handen van Christopher Nordveld. De Zweedse doelman van Sportclub Heerenveen. Dit is rap van La Parra. Zo, Van La Parra. Nee. Die rent wel heel makkelijk Robin Huisman eruit. Hij is rap. Dit is Rajiv van La Parra. Toch net basisspeler bij Heerenveen. Van Basten, die het toch vaak met 2 spitsen speelt. En Ierman is dan altijd Finn Bogason. Alfred Finn Bogason. Van Basten lid van La Parra vaak vanuit de linkerkant voetballen, ik nowhere. En dat wielst hij eigenlijk beter is vanuit de rechterkant. Althans, dat vind ik. De Ridder. Kuhn. Zomer. Rijtala. Kums.
Rijtela, gaat er heen. Krijgt die bal net. Bal gaat naar binnen. Nee, Emoa. Kums. En een goede redding van Jacob de Vries. Rapper bij die bal als Matthew Emoa. En weer een nieuwe bal. Ik snap er helemaal niks van. Waarom dit nou is. Dit is al de derde nieuwe bal. Ze bent te zacht. Ze bent net oppompt. En Marco van Basten is daar ontevreden hoor. Het is al de derde keer nou dat er een nieuwe bal in het veld is. Oh, nou is hij weer te hard, zei Marco van Basten. Wie in die oren draaien te zacht. Er is ook altijd wat. Ja, hier, een orenbal. Hoe is het mogelijk? Nou, Van La Parra had nou drie ballen bij hem. Jezoen, Ceze. Kies er eens uit. Nee, dit is ik net. Dan die maar. Post maar dan. Want er wordt intussen weer gewoon voetballen. Nee, Robin Huisman de Jong. Crosspaas naar Sean de Ruiter. Maar mist die bal volledig. En Van Aanholt maar insmieten. Van Aanholt, de man niet bolzet. Wat vindt hij van die bal? Hij wil ook weer een orenbal. Mooie actie van Pele van Aanholt. De ridder. Dit is Leo de Wacht. Die lost dat zo op. De onfieder van ONS. Vreun dus van Sandor van der Heijden. Hij is misschien wel de reden dat Van der Heijden snowbar bij ONS voetballt. Is het wandelmachine 16e seizoen. In het eerste bij ONS. Leo de Wacht. De centrale verdediger. Ik zie een laatste seizoen. Nou, het is een simmer een longinfectie krijgen. Een oude sneur maakt Leo de Wacht zijn eerste minuten van ONS. Chin Harkemasse Boys in deze competitie. Dit is Van der Heijden. ONS won die wedstrijd trouwens met 2-0. Toch doelpunten van Mark de Vries en Martijn Rozenburg. Rozenburg, dit is de Wacht. Leo de Wacht. Rozenburg zit op de bank. Rijtela. Huisman de Jong. Van der Heijden. Huisman de Jong. Nee. Balverlies bij Marten de Roon. Zuiverloon waarom naar Kuhn. Dit is Van Aanholt. Waarom? Nee, de ridder. De man van het doelpunt. Het enige doelpunt op nota. Breed, nee, Zomer. In de combinatie misschien? Nee. Sven Kums. Van La Parra. En Zomer. Nee, want... En de rebound nog van Marten de Roon. Maar die kan verkeerd uit. Dames en heren, voor viertal mensen. Voor de heer Frank Krikken, Jeroen Koppelo, Jannie Pijma en Jessica Otterlo. Jacob de Vries, de doelman van Harkemasse Boys. Nee, Mats Haven van LSC. Van der Heijden kan die bal net controleren. De bal die hij krijgt van Bouwjes. En dan kan Heerenveen weer van terug. Onder de rechterkant. Maar Van Aanholt. Wacht het eigenlijk. Oh. Dan gaat de wacht lezen. Nog altijd Van Aanholt. En de redding. Een nuttige redding van Jacob de Vries. Knappe actie van de bolzetter Pele van Aanholt.
Tweede corner nou. Is intussen gedaan. Vastzet van La Parra op de holle van Valentijn. Opvallende bal. Chris Kuhn. Vrije rechterkant bij de Ridder. Sean de Ruiter van Wolverkeer moet verdedigen. En dan het Schots. Mooi de linker van de Ridder. Haven verliest het duel van Zomer. Maar via Henny Bouwjes bloot het regio-team vol in balbezit. Maar net heel lang, want dit is Sven Kums. Mooi de Frieske af. Ik nog iets smieten. Komt die bal bij Van der Heijden. Kan die bal controleren? Nou nee. Noordveld. De Ridder. Dit is de wacht. Sean de Ruiter. Valentijn. Knappe actie, Valentijn. Nou nog een aardige vastzet, zo'n je Ceze. De Ruiter. In duel met Van Aanholt. Ismit die Jerevingen. De Roon. Die een goede bal van Noordveld. Dit is Bouwjes. Arjen Bergsma, maar de vastzet. Oh, Chris Kuhn. Sean de Ruiter. Xavier een offensiefje in de zone 20e minuut van de Frieske amateurs. Maar Van der Heijden kan die bal net controleren. Die vastzet van Sean de Ruiter. Dit is Daniel de Ridder. Ja, knap werk van, ja, aardige actie van Valentijn. Postma. Inspilien. Haven. Nee, komt net bij Huisman de Jong. Seconde. Naar Van La Parra. Die is rap. De Roon van La Parra. Kuhn. En de Ridder. Van La Parra. Nou van de rechterkant. Maar goed verdedigend oplost van Leo de Wacht. Onvierde dus bij ONS. Het insmieten komt van Aanholt. Ja, die is Postma voorbij. Nuttig werk van Huisman de Jong. Voordat Van La Parra erbij kom ik in. Rijtela net. Huisman de Jong, maar risico. En Rijtela is dicht bij de 2-0. Rijtela, voetballen Arune Vreed nog in Georgië. Een oefenwedstrijd. Maar Finland, die wedstrijd eindig in 1-1. En nou dus hier de nieuwe linksback bij Sportclub Heerenveen. En dit is prima verdedigend werk van Robin Huisman de Jong. Juka Rijtela, steeds maar de opvolger van Michel Breuer. Zuiverloon wint het duel van Bouwjes. Haven. In één keer terug. Oh. Een corner. Maar dat wie Bouwjes toch weer gevaarlijk. Dynamische middenvelder. Longen van een hinder. Geen trading. Maar wel een corner. Eerste corner voor de Frieske amateurs. Te leeg. Op de holle van de Roon. Uitbraak dan via Sven Kums. Crosspaas naar de Ridder. Had Valentijn bij hem. Is Valentijn nou kwijt. Zuiverloon waarom naar Zomer.
Sven Kups. Van Basten neemt deze wedstrijd dus uitermate serieus. Silvol wissels brengen, tapossen in de tweede helft. Dit is trouwens een aardige paas richting Zuiverloon van Sven Kups. Maar Jacob de Vries is direct wat jij erbij. In de tweede helft toch wat wissels. Allereerst het Noordveld naar de kant. Nou, dit is Haven trouwens. Haven met het schot. Mats Haven. Spits van LSC uit Snits. LSC 1890. Een tweede klasser. Staan op de tweede plak. Achter Groninger Boys. Nog maar een joggetje hier, deze Haven. En scoorde al 6 keer in de competitie en 3 doelpunten in de beker. Kind dus wel een doelpunt maatje. Maar Foppe de Haan zit goed in de spitsen. Want hij had zelfs ook nog het fenomeen Joop Pijnakker op een bank zitten. Maar Van Basten zal dus behoorlijk trofwisselen, vooral na een uren. Dan worden er ongeveer 8 wissels post. Alleen nog Zuiverloon en Chris Kuhn die zullen steen blijven, vooral met het oog op het herstel van de blessures. Want ik Zuiverloon had een blessurehoorn onder de hamstring en deze Chris Kuhn dus onder teen. Zij zullen de verslijne wedstrijd spelen. Niels Noordveld na 44 minuten naar de kant gaat. Dan komt Van de Bussen. En na een uren komt er dus een verslijne oorteam te staan bij Heerenveen. Dit is Noordveld. Hij wie er al even stikken van. Doet hij afvoel in de selectie van Zweden. Die het dus juist erop naamt in Duitsland. Uitslag 4-4. Knotsgekke wedstrijd. Na een 4-0 tussenstand voor de Duitsers. En Noordveld jerde dat 2 dagen voor de wedstrijd in Vitesse. Had ik wat minder train doen. Maar hij had wel de talenten om er nooit wel weer te staan. En hij stiert direct in die wedstrijd in Vitesse. Die wedstrijd die eindigt in 3-3. Hij 3 keer een vastsprong voor de ploeg van Van Basten. Die direct weer komt. Maar Van La Parra aan de linkerkant in duel met Bergsma. Van La Parra krijgt hij die bal bij een mooi speler. Ja, Zuiverloon. Maar dan moeten ze alweer weer terug. Alweer weer waarom? Omdat de Friese amateurs een reet witte morren bouwt ha. Om dat strafschopgebied heen van Jacob de Vries. En dan komt de stekpaas net on, want dan komt het on op nauwkeurigheid. En daar ontbreekt het op heden on bij de ploeg van Van Basten. Arjen Posma. De Ruiter. Wordt oortroefd. Terug Marten de Roon. Zuiverloon. De Roon. Breed naar Kums. Zijn basisplakje. Ik even kwijtrekken. Sven Kums. Voordat hier toch een echte basiskracht. Onder Ron Jans. Maar in de uitwedstrijd in FC Twente wie deze Sven Kums zijn basisplak kwijt. Dit is hij weer. Sven Kums. Jim Boet een spul. De Roon en de 2-0. In de 24e minuut. De 2-0. Prima uitspelen. Benammen het voorbereidende werk van de Belgische middenvelder Sven Kums en Marten de Roon. Met een pleerste schuiver zorgt hij voor de 2-0. Jim moet een spul dus hier bij Sven Kums. Dan bewaart hij het oersjoch. Shot die Marten de Roon vrijstingen. En de Roon scoot de bal in de vierde hoeken achter de doelman van Harkemasse Boys, Jacob de Vries. Oerkaam van Sparta is Marten de Roon. Valentijn. Speler dus van Harkemasse Boys. Dit is Van der Heijden.
Gaat die bal dus om Valentijn. Heide. En het schot van Sean de Ruiter. Zocht de vierde hoeken. Als je schot wat blokt. Friese amateurs blijven wel in balbezit. Maar het balverlies is bij de Ruiter. Kums. En dit is boetespul van Daniel de Ridder. Huisman de Jong. Begon zijn carrière bij Heerenveen. Gaat echt nog bij Emmen spelen. En in de Oberliga in Duitsland bij Kloppenburg. Dit is Huisman de Jong. Wie heeft jeugdinternational. Spelen in totaal 12 interlands. Van het Nederlands overtal onder de Sontjen, onder 18 en onder Joggetje hier. Maar is niet echt erop rutsen. En nu speelt hij dus hier. Dit is Van der Heijden met de paas. Richting Bergsma. Verslikt hem daar. Arjen Bergsma. De rechter verdediger van Harkemasse Boys. Maar toch weer waarom. Als je plakt wie ik alweer oernaam terug Henny Bouwjes. De middenvelder van Burgum. Deze paas binnen terug richting Amoa komt net om. Dit is Haven. Bal vaste spits. En Van der Heijden. Slordig. Rijtala. Tempo is leeg. Maar nog 8 minuten te gaan. Van Basten, ik wel een beetje ontevreden. Net hoe de tussenstoom, want 2-0 voor is natuurlijk prima. Maar het tempo is wat leeg. Maar de goals niet zo makkelijk. Wie een prima uitspelen. Vooral die tweede. En op conditie moet Heerenveen hier vanzelfs makkelijk winnen kunnen. Zuiverloon. De Roon. De man van het tweede doelpunt. Van Anholt. De Ridder. De Kum. Kums is vrij. Krijgt die bal ek. Met Bouwje is in de reg. De Ridder. De Roon. De Ridder moet vrij spelen. Nee, de Roon. Is amper romte daar. En dus de IN2 terug het centrum. Maar het kot wordt dichtroen terug Leo de Wacht. Er is geen romte haast. Daar terug het centrum. Heerenveen maar het volle meer ziekje via de zietkanten. Nou kunnen de Friese amateurs van Foppe de Haan nu te komen. De bal bloot binnen. Knap werk. Bouwjes. Zuiverloon. Romte leidt bij Van Anholt. Maar dan wordt het te lang omdat Chris Kuhn te lang terugreed met die bal. Een Maua. Dit hem heel op even om zakje. Kuhn. Het is druk, het is vol. Maar alleen nog Mats Haven dus op de helft van Heerenveen. Verder elke nien. Nou op de helft van het Friese regio overtal. Sven Kums. Van La Parra. Komt net on. Daar is Valentijn. Krijgt die bal bij de Ruiter. De Ruiter. Verslikt hem. Daarin Van Anholt. De Ridder. Van Anholt. Had de romte van de vastzet en dan de kopbal van de Roon. Want als er dan even de romte is van het Jan van die vastzet, dan ben je eigenlijk gevaarlijk.
Nog 4 minuten in de eerste helte. Tussen de Frieske amateurs van Foppe de Haan. Tjen Sportclub Heerenveen. Ho, dit is een oetreding. Dit is zelfs een gele kaart. De oetreding van Anholt op Jean de Ruiter. Al in een groef luintje hoort de kaarten van zelfs in de boes. Ik vreeg me zelfs al wat hij de kaarten wel bij hem heeft. Maar wel een vrije trap. Maar Arjen Postma. Van Flevo Boys. Mijn recht noemer Zoon. Onvierde Derek. Komt van Zitniek. Gaat spelen bij Cambuur en bij Veendam. Arjen Postma. Van eigen succes van Richting verloren. En wat scheelt het? Dat scheelt net al te vol. Dit schot van Arjen Postma. En we noteren de corner voor de Friese amateurs. Van Jochting verhoren, nou echt centimeters, hè? Zat dicht bij een doelpunt, had het team van Foppe de Haan nog net west. Corner. Met Ruud Heller, terug de Roon. Bergsma. Goed werk van de verdediger van Harkemasse Boys. Die het al hier begon bij Heerenveen. De hele jeugdopleiding Trojoen, Arjen Bergsma. Maar niet echt erop rutsen. Bouwjes verliest dat duel. Maar de Roon. En dan is het de romte bij Van La Parra. Stekpaas hier kind op Kums. Maar Van La Parra gaat voor eigen succes. En dan nou de stekpaas naar Amoa. Het verdedigende werk van de wacht is goed. Bouwjes. Weer veel mooi insmieten. De Ridder. Krijgt geen romte om u te heljen. Dit is Valentijn. Naar de Ruiter. Kums. Wordt het er mooi van. Hier naar Amoa te matten. Want Amoa is die vrij. Valentijn. Haven. Komt net bij die bal. Bal gaat oer Valentijn hinnen. Dit is de Ridder. Maar romte. Een heel soort romte bij Sven Kums. Die bal is op maat. Sven Kums wordt uit de goal. Uit de goal is Jacob de Vries. En oh, maar de vingertoppen. Prachtige actie van zowel Sven Kums als Jacob de Vries. Dit is Smits. Joram Smits van de Jouwer. Kuum. Van Anholt. Oh, Van der Heijden. Poortje van Zuiverloon. Vindt het net leuk. Speelt je terug. Amoa. Oetreding. Van Valentijn op Matthew Amoa. Ballen niet een keer. Sven Kums, hij diert in Vitesse. Zette zijn ploeg deed mooi op een 2-3 vastsprong in de Gelderdoom. Het is lang lien dat Heerenveen een echte vrije trapenspecialist in de selectie gewoon hebt. De laatste wie wellicht Afonso Alves. Maar Fjouwman bij die bal. Zomer, de Ridder, Van Anholt gaat nou vot en Sven Kums. Ik zou zeggen de linkspoort Ramon Zomer. En
het bloot nog altijd bij die ene vrije trapenspecialist uit het verliezen Afonso Alves. We ziekje de kleikemers op. Na 44 minuten is de stoorn tussen het Fries Overtal en Sportclub Heerenveen. 2-0 in het voordeel van de ploeg van Marco van Basten. Toch doelpunten van Daniel de Ridder in de 14e minuut. En in de 24e minuut de 2-0 van Marten de Roon. We beginnen er even uit voor de reclame en het Frieske Nijs. En daarna komen we weer bij jou weer om voor de tweede helft tussen het Fries Overtal van Foppe de Haan en Sportclub Heerenveen van Sam Marco. Ontaast. Ja, je zag Aleida Norbruis, de zilveren medaillewinnares op de 400 meter tijdrit op de Paralympics bij het hutfietsen. Jout Blommelo, Siep van de ploeg van de band De Kast dit jaar. 2 Frieske nummers spelen, heel toepasselijk in het Abelense stadion. Bij die speciale wedstrijd, dat dadelijk de tweede helft van begint. De wedstrijd Foppe versus Marco, nog 1 keer. De beste Frieske amateurvoetballers in de selectie van Marco van Basten. Ik jou graag horen aan Arjen de Boer, want die kan dus vast vertellen of er orenspelers in het team komen en hoeveel er wissel is. Komt er een totaal oorprofessioneel team en hebben ik over oren amateurspelers Arjen, of houden ze vast aan haar opstelling van de eerste helft? Ja, er wordt wel degelijk wisselen. Benammen in het Frieske Overtal onder leiding van Foppe de Haan. Komt onder oren Roelof de Jong. Komt in het veld van Staphorst. En ik zeg ik al Martijn Rozenburg. Waarom erin? Hij is lekker het veld in komen. Martijn Rozenburg is echt een voetbalfamilie. Hij voetbalt bij ONS, is middenvelder. En hij maakt het zijn opwachting. En verder de man van Kolm, Joop Pijnakker. De topskutter daar. Hij komt in de ploeg. En alle gedachten is dat voor Haven. Mats Haven, de noemen Jochen. Die showen we dus net weer waarom in de tweede helft. Hij dus wel weer. Rachid van La Parra. En Rolf Luintgen van zelfs. Maar het is net heel onduidelijk wat er al hier wel bij blijven. Joram Smits, Bloot Ekstingen, de rechter middenvelder. Roelof de Jong. Hij dus linker verdediger. En dit is dus Martijn Rozenburg, middenvelder bij ONS. Matthew Amoa en Sven Kums staan klaar voor de uittraap in de tweede helft. Bij die tussenstand dus van 2-0. Van Sportclub Heerenveen trok doelpunten in de 14e minuut van Daniel de Ridder. En in de 24e minuut van Marten de Roon. Chris Kuhn met de lange bal. Hij dus weer in de tweede helft. Bij Heerenveen is eigenlijk maar 1 wissel. Brian van der Bussen is in het veld kwam. Zoals verwachten. Hij vervangt Christopher Noordveld. En de Belgische doelman Brian van der Bussen dus nou onder de lotte. En bij de Frieske amateurs een nieuwe doelman. Want Jacob de Vries is in de kleikamer achterbleun. En zijn vervanger is al doelman van ONS. Dit is Brian van der Bussen. En aan de andere kant zit dus Alegeert de Vries. En hij is de vervanger van Jacob de Vries. De Ridder. Rijtala. Lever 10. Bij Roelof de Jong. Pijnakker. Krijgt die bal net bij Elmer Laagland. En al een nieuwe jongen, Elmer Laagland. Zomer weer waarom naar Van der Bussen. Amoa wint van Leo de Wacht. De Jong nou in de achtervolging bij Van La Parra, Facet. Dit is Goerdien van Valentijn. Krijgt die bal gelijk mooi weer van Alegeert de Vries.
van Zwol. Ik kan een nij namen. Albert-Jan van Zwol. Dit is de Jong. Maar Albert-Jan van Zwol, die zit aan de linkerkant. Onvaller van Veen Woorden. Maar Albert-Jan van Zwol had ook al tal van clubs achter zijn namen staan. Onder oren ook ONS, Harkemasse Boys, BCV. Dit is hem, Albert-Jan van Zwol. Rozenburg. Kan die bal correct net controleren, de paas van Elmer Laagland. De vastzet en het doelpunt, Soejeseze van der Heijden. Wat een magistrale redding, bij de voeten van Brian van der Bussen. Maar dat wie haast zien, tweede doelpunt west van Sandor van der Heijden hier in dit Abelensta stadion. 2 keer in dienst van SC Cambuur. En nou misschien wellicht een doelpunt in het team van de Friese amateurs. Prima vastzet van Rozenburg. De middenvelder van ONS naar de onvierder van ONS. Maar Van der Heijden kan Brian van der Bussen net passeren. Wel een vrije trap nou voor het team van Foppe de Haan. Achter de bal Martijn Rozenburg. Niet oude sneur. Tjen Harkemasse Boys aan een onnedige rode kaart krijgen. En daar toch nou de kraker Tjen Ajax missen mat. Van Takken Wiekwaasje. Rozenburg. Van de Peel. Dat is net het wand van Leo de Wacht. Allegeert de Vries, dus de vervanger van Jacob de Vries. Dit is Laagland weer. Laagland speelt bij de Oeversveldjes, het Koudem, in de eerste klas. Had ik al 3 doelpunten maken. Dit is een Laagland. Rappe jongen. Grutte jongen ek. Zomer. Moa. Moa wacht het echt nog op zijn officiële debuut van Heerenveen in de competitie. Dit is Jo Pijnakker. Het fenomeen uit Kolm. Tweede klasser, steen op het 5e plak. Dat is dan de laatste wissel aan de kant van Foppe de Haan. Van La Parra naar Rijtala. Knap vrijspelen, terug van La Parra, Rijtala naar Gianni Zuiverloon. Maar Kinder krijgt net doorkomen. Zuiverloon in een dus voor hem nieuwe rol als controlerende middenvelder. Dit is van La Parra. Kums naar de Ridder. De Romte leidt bij Kum. Brengt die bal in. Roelof de Jong levert Samarin bij Zuiverloon. Van La Parra neemt de oer. Van La Parra contra Bergsma. Mooi duel. Van La Parra wie er al deel. Wie er voorbij. Komt nou van de vastzet. De Wacht helpt die bal eruit. De Roon en Amoa. Is weer dichtbij. Dit is Rozenburg. De paas is goed. Nou, Van der Heijden. Maar Van der Heijden komt Marten de Roon net voorbij. En met help van Brian van der Bussen komt Heerenveen er goed uit. Kum. Kum die dus nevens verwachting de volle 90 minuten vol mooitje ziel. Ek mooi het eigen op zijn blessure van Basten Wolchen. Hoe 4 als Chris Kum is. En datzelfde hield dus ook voor Gianni Zuiverloon. Verder ziel van Basten, zij is de verwachting na een uren. Behoorlijk trofwikselingen in. Smits richting Laagland. Het goede verdedigende werk is van de Roon. Dit is Zuiverloon. Kums. De Ridder. Kums erin terug. Het gaat via Amoa. Maar Amoa verslikt hem daar. Dan maakt het Boppedot een overtreding.
Leo de Wacht. En daar de technische staf van het Frieske Overtal. En de blessurebehandeling van Leo de Wacht. Krijgt een tik. Op een koet van Matthew Amoa. Leo de Wacht is dus dwande met zijn 16e seizoen in het eerste bij ONS. Het zal ik zijn laatste wezen. Sander van der Heijden is zijn beste vriend. En dat had ik mooi de reden wist dat Van der Heijden nou dus bij ONS voetballet. Maar de Wacht had nog net een heel soort voetballen bij ONS dit seizoen. Dat komt omdat hij deze simmer een longinfectie kregen heeft. En Arune Sneuren had hij zijn eerste minuten maken voor ONS Chin Harkemasse Boys. Dat resulteerde in een 2-0 overwinning voor de Snitsers. Maar Hion Dolter jochte wie dat trouwens net. Hij keert verder, Leo de Wacht. Safvolle wissels had Foppe de Haan ook net meer. Vrije trap, in elk geval wordt naam terug Alegeert de Vries. Rozenburg. Krijgt die bal bij Pijnakker. Nee, dat is Ted Pijnakker. Dat is de opkomen. Valentijn, dacht ik. De Ridder. Geen boetespul of wel boetespul? Ja, Amoa heeft die wel boetespul. Zuiverloon wie geen boetespul. Maar de Ghanese, die ik het dichtst bij die bal. Maar hij is die wel boetespul. En dit is goed zoend van de assistent. Nog een keer de paas van de Ridder. En zuiverloon bij Jochs is geen boetenspul. Maar in de punt helemaal links in beeld wie het Amoa. En dus een goede beslissing van de scheidsrechter. De Jong wint het duel van Amoa. Kums. Van Anholt. De Ridder. Kums. Panay een blessurebehandeling. Nou, bij Daniel de Ridder. Hij mag het nog even 6 minuten volhouden, de Amsterdammer. Want na een uur zei de verwachting zal Marco van Basten terugwisselen. Ongelukkige botsing, mooi Leo de Wacht. En alle wisselspelers bij Heerenveen die rennen nou warm achter de goal bij Brian van der Bussen. En dat binnen een stuk of 8. Hier Doken Smit. Slagveer. Kruiswijk. Valpoort. Die zullen aan zijn alliër in het veld komen. Valentijn. Kan net bij die bal komen. Dit is goed werk van Zuiverloon. Heel goed werk, want nu had Kums even de romte. En hier dol links, had hij hem geerlid, is dit van La Parra. Ja, van La Parra. Draait naar zijn rechter, dit voor de combinatie. Knappe combinatie met Amoa. En wat er uithellen, doet er net. En dan is het uiteindelijk goed verdedigend werk. Van onderoren, dit is Valentijn. En zij is Matthew Amoa vaak wel gevaarlijk, maar vooral in de combinatie. Net als eindstation. En Silver Assen een verslaan naar overtal in het veld komen bij Heerenveen. 8 nieuwe spelers.
Oh, mooie actie van Gianni Zuiverloon. Had een uitstapje maken. Had zelfs al een verliezen bij Heerenveen. Maar via onder andere Real Mallorca. Nou weer in het Abelense stadion te lonen kwam. Geen boetespul van de Ridder. Dan wordt dit de 3-0. Soenje Sezen. Nee, Alegeert de Vries. Maar de rebound nog altijd de Ridder. Waar zit er vrij? Van La Parra. En prima blok van de Jong. Nog altijd nog Heerenveen. En dan shit van Anholt in het zietnet. Prima actie van Alegeert de Vries. De doelman dus van ONS. Oh, doelman van Cambuur. Bennen in Kolmensweg. Dit is hem. Alegeert de Vries. Op 11-jarige leeftijd ging hij al naar Cambuur. Zo'n seizoen lang wie hij de tweede doelman. En hij een uitstapje naar AGOVV. Nou bij de amateurs van ONS. Van La Parra. Pijnakker. Het verliest het duel van Zomer. Maar dit is goed van Laagland. En de Romte leidt op de linkerkant bij Valentijn. Van Zwol. De man van Veerwouden. Waarom naar Leo de Wacht? Hij van Zwol. Rozenburg. Amoa als een soort van laatste man. Oud-poetser. Die moet nou weer naar voren ta, Amoa. Nou als controlerende middenvelder. En dan staat er gewoon naar voren ta. Maar Heerenveen komt er knap uit. Had Van La Parra deze bal binnen hoor ik in. Had Amoa nog lucht? Oh, het is Van Anholt. Rost die bal hoe de goal in van Alegeert de Vries. Knappe actie wie dit van La Parra aan de rechterkant van het veld. Hier even de Romte van La Parra. Shot on dat Van Anholt naar binnen toe loopt. Even vrij staat. Maar de man die bolzet. Pele Van Anholt. Rost die bal hoe de goal in van Alegeert de Vries. Van Zwol. Laagland. Slordig. Maar via Bergsma alsnog Elmer Laagland. Van Zwol. Rozenburg. Loek naar binnen. Weer Rozenburg. Van Oustoorn. Rozenburg. Nou. Spelen 84 wedstrijden voor Cambuur. Hij speelt op Cyprus in de tweede klasse. Bij Onisilos Sotira. En daarna nog voor Neo Salamina Famagusta. Daarna de Jouwer en zo'n 2010 speelt hij bij ONS Snits. En nu komen dus de wissels aan de kant van Sportclub Heerenveen. Met Youssef El Achoui, met Arnold Kruiswijk, met Heerkes, met Oet, de Duitser, met Valpoort, met Doke Smit en met Tanane. Hij speelde maar een peerstien, of eigenlijk Ian. Nee, het is van de bussen blootstien. En dan Chris Koem en Gianni Zuiverloon. Dit is Heerkes, zoon van Gert Heerkes. Ik denk dus ook trainer Westhet bij Sportclub Heerenveen. Dit is hem, Menno Heerkes. Zoon dus van oud-trainer Gert Heerkes, Tjinwurg trainer bij Veendam. Doke Smit wint dat duel. Levert 10 bij Van Zwol. In duel. Mijn slagveer. Lange bal richting Pijnakker, komt net door. Via Rozenburg is dit Van der Heijden. Romte leidt bij de Jong. Wordt wel schoen, terug Van der Heijden, maar hij kan die bal in het krijgen. Het is toch technisch vrij, hoe hij dit doet. Van Zwol, nee, Van der Heijden. Van Bastenek, begreep het even net. Maar de handen even uit elkaar. Pak die man aan. Dat doen ze nou. Valpoort, Tanane. Let die bal vallen. Oetreding is makken op Valpoort. Youssef El Achoui, nee, Arnold Kruiswijk.
Arnold Kruiswijk, hij mist de nalke twastriet in zijn orde werkjouwer, de FC Grange. Toch die rode kaart, 2 keer geel. In de wedstrijd in Vitesse. Terjochten of net terjochten. Het wiereert en dus een schorsing. En dus mist hij die derby en daar baalt hij stevig van. Dit is Youssef El Akshoui. Had behoorlijk wat wedstrijden nog in de basis staan onder Marco van Basten. En dat wiels toch eigenlijk er geen takkomst meer van hem weer. Smits brengt die bal net bij Nakker. Dit is Valpoort. Sterke spits. Dit is Doke Smit. Bal naar de rechterkant. Maar de vastzet komt net on. Heeg oer alles en elke niet in hinnen. Van Slagveer. Oussama Tanane komt uit de jeugdopleiding van PSV. En Mark Oet, de Duitser, die het toch van Basten vaak onder de rechterkant zetten wordt, maar toch volle meer een echte centrumspits is. En hij nou gewoon in de punt van de onvalstjit. Nou, het Heerenveen het onder leiding van Marco van Basten het dus opneemt in die Friese selectie. Eindelijk eens een keer zijn favoriete positie van Mark Oet. Dit is Kruiswijk, de onvierder. Hij is er dus net bij. Takom Snijn in de wedstrijd Heerenveen tegen de FC Grange. Zien het werkjouwer. Toch die rode kaart oproemt in Vitesse. Smit. Kuhn levert in bij Rozenburg. Van der Heijden. Tegen Boetenspul. Mast alleenig. Mast alleenig omdat Laagland in Boetenspulpositie stier. Nou net meer. Nog altijd Laagland. Maar verslikt hem dan. Laagland. Elmer Laagland van de Oeversveldjes. Valpoort levert in bij Tanane. Dit is geen Boetenspul. En dan Oet. Kan ik die bal pakken? Nee. Want het is eigenlijk Geert de Vries. Die krijgt wat bij de bal. Kijk wat Jedder bij de bal is. Als de Duitser. Mark Oet. Het veromlezen bij de holle van Slagveer. Wie wil goed jongen. Alleen nog een prima redding. Prima optreden dus van Geert de Vries. Nog 24 minuten. In deze benefietwedstrijd. Een verschrikkelijk duel. Mijn pikant rondje dus. Vooral vanwege de uitlittings van Foppe de Haan ten opzichte van Marco van Basten. Per Wiekelien doet hij zei dat Van Basten mij dit jaar Heerenveen makkelijk in de subtop eindigen kan. Nog 2 wissels trouwens aan de kant van de Friese amateurs. Kevin Huytema van Snitswiet Zwart. En Ivar Kleinsma van Balk. Zij komen in het veld. Van deze Kevin Huytema van topklasser Snitswiet Zwart speelt het ijs op het hoogste niveau van al die mooie spelers. Want dat onbelangrijk wordt redelijk opvallend dat er maar 1 man van topklasser Snits selecteren is in dit team. Maar dat het ook alles te krijgen bij de hele opzet. Want er is een voorselectie maken van 33 man. Toch onder oren Foppe de Haan, maar ook toch Bert Hollander van FVC, Johan Grote van Snitswiet Zwart, Sjoerd-Jan Eppinga van Harkemasse Boys en Jan Flap van ONS. In de Nooi biedt een soort van stemsysteem
Meesken koen stemmen op haar favoriete speler. En die jongens bin uiteindelijk selecteerd. Vrije traap voor Heerenveen. En Oussama Tanana eerst keer die bal op. Wie was het Youssef El Achoui erbij zit. Maar Tanane liet die bal net meer los. Fjouwman in de morgen. El Achoui wel. Had ik wel zien litten. Onder oren is hij hier bij NEC. Dat hij dit kind. Maar ik denk toch echt dat Oussama Tanane zoiets had. Dit heb ik vaak zien litten in de jeugd bij PSV. En dat wil ik nou ook op deze waanzin te doen zien litten in de Friese amateurs. Tanane en het doelpunt. Nou, Oussama Tanane. Hij zwargt het in de 68ste minuut voor de 3-0. En eerlijk zijn denk ik net dat Allegeerte vrij is, Hielendal vrij uitgaat. Maar dat maakt het Tanane net uit. Bergsma krijgt die bal op een nij net bij Pijnakker. Van Swol, oetreding. Oetreding van Heerkes. Dit is Van der Heijden. Rozenburg. Huytema. Linkerbal richting de wacht. En uiteindelijk ook balverlies bij Van der Heijden. De Jong lost het op. Roelof de Jong. En nog een keer de Jong. Had er zin in. El Achoui. Hij laag landt in de achtervolging. Gino trading van de speler van de Oeversveldjes. Dit is Rozenburg. Is er een blessure aan de kant van de Friese amateurs? Is dat Van der Heijden? Jazeker. Les van de pols, zo ligt het. Van de vinger. Nog een mooi verhaal van Joop Pijnakker, de spits van Kolm. Een tweede klasser. Begon bij Harkema de Pijn. En nu werd Wandermeij zijn 6e seizoen bij Kolm. En hij werd ook wel neemt het fenomeen van de Kolm. Vorig seizoen maakte hij 28 doelpunten. En hij had nu in totaal 106 doelpunten maken bij Kolm. Maar vorig seizoen voetbalde hij met 12 verschillende gewonnen. Want hij scoorde altijd een mooi dat peer, maar zijn linker skoeg weer stikken. Hij had de rechter het aanhouden en had een nieuwe linker skoeg aandien. Joop Pijnakker, bijgelovig dat hij is. Dit is een lichte oortreding van Tanane ten opzichte van Bergsma. Sjoentrogs kiest achter Luinge. Dit is dus Pijnakker. Vorig seizoen op 2 verschillende gewonnen. Joen net trouwens. Joen gewoon 2 oranjes gewonnen. De wacht. Pijnakker. Knap dat hij die bal controleren kan. Van der Heijden erbij. Maar Zuiverloon lost dat goed op. Dit is Doken Smit. Ja, een mooie actie van Oet. Nee. Tanane. Valpoort. En dan het verdedigende werk. Prima verdedigend werk van Arjen Bergsma. Dit is Valpoort.
Kwam net tuinschot. Chris Koen. Even waarom naar Van de Bussen. Naar Doke Smit. Storende werk is van Rozenburg. Kruiswijk. Valpoort naar Tanane. Is voorbij Bergsma. Waar zit de vrije goal? Valpoort. Helpt uit maar Jochs. Allegeert de Vries. Knappe actie. Van Arsenio Valpoort. Maar ook een prima redding van Allegeert de Vries. Van Zwol naar Rozenburg. Laagland glied het even uit. En kan dan de paas net controleren. En dus mooi Youssef El Akshoui nou insmieten. Koem. Nou, dan is het nog een mogelijkheid. Dan is dit Samma de 4-0. Dan komt die Samma te staan. En is het doelpunt van Slagveer. Luciano Slagveer. Ja, als je niet oplet, daarachterin, dan is Roelof de Jong te let. Roelof de Jong is te let, want Slagveer is wel heel erg rap. En zeer doeltreffend. En dat betekent dan de 0-4. De selectie van Foppe de Haan had 1 keer met elkaar getraind. Dat wie Oude Noemanje. Dat wie voor het eerst dat ze elkaar troffen. Maar de meeste jongens die kennen elkaar al vanzelfs. Een heel soort jongens hebben ook al de jeugdopleiding bij Heerenveen Troru. Oren weer bij Cambuur. Vier jongens van de Harkemasse Boys. Nou ja, die hoeven elkaar ook net om elkaar voor te stellen. Maar van Bagliksen Ivar Kleinsma van Balk. En van Joop Pijnakker van Kolm. Ja, die moesten toch even haar voorstellen. Bij die eerste kennismaking. Maar toch, na 1 training en dan in Heerenveen, wat in de eerste helft is zeker, of het eerste uur is zeker, in een redelijk sterke opstelling spelen. Zonder de internationals weliswaar, maar dan nog is het een prima partij. Goed training van Tanane ten opzichte van Pijnakker. En had er gelok. De lange spits van Kolm. Vrije trap, met naam terug Rozenburg. Oude ondersteuner, nog doeltreffend in de wedstrijd. Tjen Harkemasse Boys. Kopbal van de Jong. Mist precisie. El Akshoui naar Tanane. Bij Kleinsma in de reg. Maar het Frieske overtal insmieten. Dit is Kleinsma. Toch knap van zo'n jonge jongen uit Balk. Dat die opname is in deze Frieske selectie. Storende werk is van Zwol. En dus de lange bal. En via de wacht en Kleinsma is dit Van der Heijden. De Jong. Laagland, hakje. Kinnek simpel. Nee, Bergsma. Doet er net, dus balverlies. Kuum. Kruiswijk.
Valpoort. Bij Bergsma Farm. Ja, knap. El Akshoui, waarom? Op een 16 meter. En is het net het doelpunt van Heerkes. Menno Heerkes. Laagland, no. De chinstoot. Laagland, wat dost? Ja, te hut naar Rozenburg. En dat is dan het verschil tussen de amateurs en de profs. Heerenveen speelt het gewoon zeer nauwkeurig. In een net al te heeg tempo, maar amper balverlies. En al vlot combineren komen ze bij de goal van Alegeert de Vries. En bij de amateurs is het zo nou en dan gewoon wat te rommelig. En echt hele grote kansen hebben ze net hongen. Ja, die ene van Sandor van der Heijden. Een knappe kopbal en een prima redding van Brian van der Bussen. En verder hebben we nog een skotsjongen van Martijn Rozenburg. En verder had de ploeg van Foppe de Haan in dit benefietduel eens amper van de goal west van Brian van der Bussen. Oet. Broek goed zijn lichaam. Maar dat doet er net goed. Op een holle van Kevin Huytema. Smit. Hij is slagveer. Zie ik het duel met Huytema. Tanane. Oh, mooie actie van Tanane. In de 1-2 met Oet. Tanane. Oh, wat een heerlijke actie. Maar dan leidt er breed. Wolder op een nij. Oet voor de goal zetten. Hielendorf vrij. Wielst hij op dit moment voor eigen succes geen mat niet. Wat een heerlijke actie. Van Oussama Tanane. Want voetbal niet dat kinderen wil je. Komt dus uit de jeugdopleiding van PSV. Die bestempelen als lastig. Heerenveen wordt door het Wallon. Dit is Oet. Dat is een rommelaar. Oet. Oet. Corner. Goeie actie van Mark Oet. Wacht het nog op zijn eerste minuten in het eerste van Sportclub Heerenveen. Saas volle. Want ik Amoa, die orencentrumspits. En dat komt omdat Alfred Finn Bogason als laatste helle is. En dat is onbetwiste nummer 1. Oh, Alegeert de Vries. In 2 keer op die corner van Tanane. Maar hij had de bal wel. De Jong. Levert weer in. Wie Kleinsma trouwens. Ivar Kleinsma. Weer een wiksel. Waar gaat eruit? Het is Leo de Wacht. En dit kan, want het is verunskippelijk. En dus gaat Leo de Wacht eruit. En dat is net opmerkelijk. Maar zijn vervanger is mijn nummer 4, Jasper Valentijn. En die had de eerste helft ook al spelen. Sterker nog, ook al een gedeelte van de tweede helft. En Leo de Wacht, Youssef El Akshoui. Neem maar van mij, jongen. Dat klopt net. Jasper Valentijn dus. Kleinsma. Nee, bal gaat door hem heen. Maar dan had Kleinsma geluk dat Tanane die bal net binnen hoor ik in. Bergsma mooi dan insmieten. Beweging is bij Pijnakker. Kleinsma. Laagland. Balverlies. Dit is Youssef El Akshoui. Zuiverloon. Nog een liedje 10 minuten. In deze benefietwedstrijd. Foppe versus Marco. Mooie actie van Menno Heerkes. Nee, Oet. Mark Oet, rond een 16 meter. Oet trading, ja. Lig je zo'n tikken. Terug Arjen Bergsma van Harkemasse Boys. En Heerenveen had een specialist, want hij gaat alweer kleerstingen. Oussama Tanane. Nies krijgt weer een swapperbal. Dat weet Alegeert de Vries nou ook. Zet de man extra in de morgen. Oussama Tanane. 3 stappen naar achteren. 4 man in de morgen. Nee, tikje breed. El Akshoui.
op een foto van Van der Heijden. Heerkes verstikt hem in Pijnakker. Dan maakt hij breed natuurlijk. Lastige bal naar Van Swol. En dus alweer balbezit van Heerenveen via Chris Koem. Chris Koem die het dus gewoon 9 minuten volhoudt. En naar alle gedachten, ik wil starten in de FC Grace, al het eerst. Alles hing het al van de beschikbaarheid van Jeffrey Gouwenleeuw. Die Jong Oranje oorzien heeft vanwege een hamstringblessure. De verwachting is dat Gouwenleeuw wel weer fit is. Maar oors is Chris Kuhn, nou aan de bal, een prima alternatief. Alexui. Eruit hellen. Terug de Jong. En dan moet een spul. De Jong maakt de vrije trap. Pijnakker. De spits van Kolm had het lastig. De tweede klasser. Op een vrije trap. Maar die 4-0 tussen stonden voor Sportclub Heerenveen. Terug doelpunten in de eerste helft van De Ridder en De Roo. In de tweede helft van Tanane en Slagveer. Huytema. Komt goed voor Simon Slagveer. Waarom naar Alegeert de Vries. Huytema. Van Swol. Valentijn. Huytema. Huytema dus van topklosser Snitswiet Zwart. De ploeg van Johan Grote. Die het staat reget in die topklasse. Die denkt onder ons stenen. Dit is Mark Oet. Scott mist kracht, mist precisie en hobbelt Jonken. En goed verdedigd door Roelof de Jong. Laagland. Van der Heijden. Rozenburg. Laagland, nou over naar de linkerkant. Handige actie, maar levert dan in. Nee, de paas van Ivar Kleinsma komt net on bij Van der Heijden. Werd het beste nou ook wel wat van oois. Dit is Tanane. Kruiswijk. Valpoort. Alexui. Levert 10 bij Pijnakker. Waar zit er vrij? Laagland. Nee, want de paas is te 4. Kum. Via Heerkens gaat die bal naar de linkerkant. Youssef Alexui. Valpoort. Ziek het duel. Maar Bergsma gaat binnen terug. Het blok wordt zetten. Dat is knap. Terug de Jong. Maar het is weer waarom. Via Tanane. Dit is goed. Alexui, kapbeweging. De Jong het Boskien vastzet. En dan Valpoort. Maar de kopballen achterwaarts. Geen enkel gevaar voor Alegeert de Vries. Lange bal dan maar weer. Naar Laagland. Maar voorin komt de Friese selectie er amper terug in. Heerkes. Knappe opening. En Valpoort. En Alexui gaat mooi. Hij gaat vanzelf. Hij gaat voor de krul. Hij ziet het. De 4e kruising. Maar Scott mist de precisie. Knappe actie van Valentijn.
Rozenburg. Pijnakker. In duel, mooi, Kruiswijk. En Pijnakker wint dat duel, want hij hoort in elk geval de ingooioer. En Van der Heijden. Waar zit er voor de goal? Dat is Laagland. En bij de tweede peel is het Kleinsma. Nee, dit is Laagland. Nou, eindelijk weer eens gevaar. Eindelijk is er weer eens gevaar. Van Elmer Laagland. Van de Oeversweltjes. Speelt dus in de eerste klasse. Dit is Laagland. En had daarin al 3 keer gescoord dit seizoen. Doken Smit. Kan heel fier opkomen. Maar dan is de paas naar Slagveer onder Maats. Maar Heerenveen houdt wel balbezit. Bal komt naar Oet. Komt hij daaruit? Zo knap vinden. Hij komt eruit. Chris Koen. In de combinatie met Heerkes. Slagveer, ja aardig. Maar dan zit er Arjen Bergsma tussen. Pijnakker. En Van der Heijden. Die het toch wel mooi doet. Voetbal in het kinderwol. Sander van der Heijden. Knappe paas. Nou, Oet. Dan krijgt hij de paas op maat van Valpoort. Maar hij kan net imponeren. In deze wedstrijd net. En Eins nog hield hij het net. Hij had echt tijd nodig om te acclimatiseren. Komt vanzelfs uit de tweede Bundesliga. Maar ik kan nog net echt zien dat hij een onweest is. Nou in de keerts. Maar cool. Hier het naar de linkerkant, naar El Akshoui. Laagland bij hem. Kiest voor de oplossing breed. Naar Heerkes. Tanane. Menno Heerkes. Waarom naar Zuiverloon. Prima paas naar Doken Smit. De eerste peel is Oet. Bennett. Met Ruud Heller terug Valentijn. Corner voor Heerenveen. Met naam terug Tanane. Tanane in de tweede helft, of in elk geval in de tiert dat het mij doet. En dat is in Jaloeren. De meest opvallende speler aan de kant van Heerenveen. Dit is hem. Oussama Tanane. Geen probleem voor de Vries. Je moet spul? Nee. Zeker net van Rozenburg, maar ook net van Van Swol. Maar Van Swol krijgt die bal net lekker mooi van Rozenburg. Pijnakker dan. Van der Heijden. De rondte leidt bij Kleinsma. Wut net Sjoen. Laagland. No Kleinsma. Breed naar Van der Heijden. Pijnakker. Hey, en vrije trap. Want dit is jekje van Youssef El Akshoui op de ronde van de 16 meter. Of jouwt er een penalty, Rudolf Luintge? Nee, hij leidt hem de krekboeten. Hij leidt hem de krekboeten. Want het wie wel degelijk een overtreding. En hier mooi west voor de selectie van Foppe de Haan. Maar een jongen in Welko Hellinga en ik Maarten de Jong. Van der Heijden paalt. Maar waar eerst keer deze bal op? Ik denk hier nog een keer de paas van Pijnakker. En daaronder in beeld het vasthouden van Youssef El Akshoui ten opzichte van Sander van der Heijden. De morren met de bouw stonden. Van Swol erbij en Rozenburg. Foppe de Haan. Hij hoopt het op een doelpunt. En in de morren. Martijn Rozenburg in de molle. Huytema brengt die bal nog een keer in. Van der Bussen plukt die bal uit de loft en dan zei het scheidsrechter Luintge, het had mooi west. En zo eindigt dit duel Foppe versus Marco in een 4-0 overwinning van de ploeg van Marco van Basten. Heerenveen kwam in de 14e minuut op een 1-0 vastsprong terug Daniel de Ridder. In de eerste helft was ik de 2-0 scoort terug Heerenveen. Terug Marten de Roon. En daarna
In de tweede helft kwamen er nog meer doelpunten. In de 68e minuut van Oussama Tanane uit een vrije trap. En het slotakkoord kwam op name van Arsenio Slagveer. Dit is Tanane, de man die het uitblinken koeën. In dat jaloerke. Maar vrije acties. Het dus deze vrije trap. Een zwabberbal à la Roberto Carlos. Oussama Tanane. En zo wint Heerenveen met 4-0. Maar dus Gianni Zuiverloon als controlerende middenvelder. En man van de wedstrijd. Uitroepen taal man van de wedstrijd is net deze Roelof Luinge. Maar de man met de blommen. En dat is Sandor van der Heijden. Hier nog de 4-0 van Heerenveen. Van Slagveer. In de Friese selectie met Laagland, Kevin Huytema en Ivar Kleinsma van de VV Balk. Hiondal links in beeld. Zij hebben een prima wedstrijd spelen. Ze verliezen met 4-0, maar dat komt ook omdat Heerenveen het serieus oppakt heeft. Deze wedstrijd, Marco van Basten zegt, dit was een prima voorwedstrijd, een prima testwedstrijd. Voor omvang van de wedstrijd van Takom Snoin, de krekertje in de FC Grange. Man van de wedstrijd, Sandor van der Heijden, gaat nou nooit de camera staan bij Simone Skeffer en ik. Foppe de Haan, de initiator van deze wedstrijd, zit bij Simone Skeffer. Nou, dat is dus de wedstrijd Foppe versus Marco. Maar een duidelijke uitslag. Ja, Foppe de Haan, geen treien gelijk, hè? Nee, maar ik is 6-0, hè? Nee, een twee keer treien weer 6, hè? Ja, nou ja, we hier een goal, hier met Maatje Marten, die Sander kopte. En ik maakte zin dat de keeper ik fantastisch pakte. Maar dat was echt de enige echte goede kans die we hier. En hij deed ik prima, maar goed. En misschien weer wel een panel. Maar Luinge, die marcheert nooit, hè? Nee, dat is ik prima, zei jij dat ik. Nou ja, met wie heel aardig vond ik. Ja. Dus, ja. Hoe ze aardig spelen? Ja, nou ja, dit is een ploegwedje. Jij hier met trainen maten. En dan maken op alle posities haast ongeveer 5 punten. Nou, dan hebben we kans dat we aardig in zijn voetballen. Echt. Want ze bent te dik, hè, de meesten. De meesten met de dik, ja. Bliksem Sandor, is hij er ook in van? Ja, maar Sander is al wat ouder dan Kenneth, hè. Sandor, Foppe de Haan, zei het al. Shit. Hij hier er iemand. Ja, dat sowieso, maar. En verliezen is nooit leuk, hoor. Nee. Ook niet als je weet dat je kwalitatief voetbal en technisch tactisch misschien minder bent, maar dan is het nog nooit leuk. En dan is het balen. En natuurlijk waren die ene, of ik had die ene sowieso moeten maken. Maar daarnaast zijn wij wel te weinig echt gevaarlijk geweest voor ik. Wel uit dat dan hoor, dat is kwaliteitsverschil, maar viel ik respect van die mooie spelers voor die profs? Nou, ik vond wel dat we de tweede helft hebben wel meer druk vooruit gezet op het moment dat de keeper de bal had en op het moment dat ze wilden gaan opbouwen. En dat we echt gingen doorstappen en zag je dat ze veel vaker een lange bal moesten spelen. Ja, dat ging één keer verkeerd, doordat we eigenlijk wel +1 hadden achterin, maar stonden we niet goed. Maar daarnaast vond ik wel dat we de tweede helft beter gedaan hebben dan de eerste helft. Hè, qua in ieder geval duels aangaan en niet meelopen. Ja, wel heel leuk hè. Dat is toch in het Abel Enstra stadion onder Foppe de Haan voetballen heeft een keer. Ja, nee, dat vind ik dan mooi. Ja. Dat was vroeger ooit het doel, hè, toen we hier begonnen op een voetbalschool. Nou, en dat is dan toch aan het eind van de carrière is dat nog een keer mogen gebeuren. Want ja, dat heb ik maandag ook gezegd. Het begin, de basis heb ik hier geleerd en ja, van de trainer ook, dus dat is wel mooi. Ja. Het is hier vaker wezen, man. Wat? Je hebt te geren. Oh ja, dat hier. Maar goed, op een gegeven moment gaat het hè. Ja, en dan kan je wel zeggen van, het had al eerder zijn. Het gebeurt en dan neem je een besluit. Dat ga ik net alleen nog niet in trouwens. Maar goed, en dan gaat het anders in wij en wij gaan dus wij. Nou, en dan komen we elkaar uit zien, maar ja, dat is leven. Als het zus naar dit hele evenement, ben je tevreden hoe het gaan is? Ja, uiteindelijk hier ik graag wil dat er wat meer mensen best vinden. Dat echt begon te leven. Nou ja, dan mag maar eens zien hoe we dat van elkaar krijgen. Maar ja, maar op zich is het een fantastisch idee. En als je dat
Ja, ja nou, je moet ervan leren. Zien of het wij willen, hoe we dat dan doen. Misschien maar wat krijgen, wat oors naar links en rechts. Maar het is wel een fantastisch idee. Hè? En Savisa, als beste Friese amateurs bij elkaar een keertje zijn prof 1 keer per jaar of zo, zo hartstikke leuk wezen, toch? Ja, maar het belangrijkste is natuurlijk wel waarvoor je het doet. Zo'n wedstrijd is heel leuk, alleen het doel is nog mooier. Is er wat mooi? Ja, kijk, ik heb thuis ook met mijn vader een ziekte meegemaakt. En ja, hebben ook een aantal keren wij wat voor Kika gedaan. En ja, dan komt het wel heel dichtbij allemaal natuurlijk. En ook het fonds van Milaan, ja, dat zijn dingen wat, ja, dat is gewoon heel triest als je ziet hoe die kinderen eigenlijk, ja, hoe die leven. Ze zijn wel heel gelukkig op hun manier, maar het is voor een mens zoals wij zijn, is het wel heel triest om dat te zien. Hè, dat het zo ook kan. Maar zij zijn net triest. Nee. De meesten hebben dat al lang geaccepteerd en van zichzelf op een rijtje gezet en gaan er fantastisch mee om. En eigenlijk is dat de grote kracht. Je kan er ongelooflijk hoop van leren. Hoe ze ermee omgaan en wat voor plezier ze beleven aan een simpel potje fjouwer in de zaal in zijn stoel. En ik kan zelf als mij dingen, vlijkt dwars door de boring en want zij kon volle beter dan ik. En eigenlijk is dat fantastisch. En dus je maakt het net, het is net zielig, het is nou ja, wat ik zo pas ik al zei, het is wat het is. En dan probeer je er het beste van te maken en dat doen de meesten fantastisch. En dat moet goed gefaciliteerd worden en daarvoor is het Foppenfonds er. Ja, en dat wordt natuurlijk minder gezien onze totale economische toestand. Dus als je dan, en dus moet je ze misschien wel nog meer bezig zijn om het van elkaar te krijgen. En met zulke soort initiatieven moet er meer aandacht voor komen en je moet ervan leren zodat het de volgende keer nog beter is. Zo is dat. Prima. Dank u wel voor dit prachtige evenement. Sander van der Heijden en Foppe de Haan, eindelijk herenigd. Sander van der Heijden in het Abelense stadion onder leiding van Foppe de Haan voor dat goede doel. Het Foppenfonds en Kika. Wat zou via deze extra uitsturing van Boppenslag we het met plezier maken. We hopen dat jullie ook met plezier zien hebben. Ik zou zeggen een heel mooie jongen wensen. Dadelijk keer zijn uit Nijse Jood. Doeg!